helpen. Filmen. Eerste hulp bij bevel. Woezel. Ja. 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 Gelukkig in haar nog. Zo. Grapje. Oh, mooi gedaan. Ja. En nu gaat Lucilla. Kuikentjes zijn gevlogen. Mooi. Ga lekker met de vanavond. Bellinga.tv. Goedemorgen. Welkom weer in deze nieuwe vlog. Wij zijn de Bellinga's familievloggers. Ja. En het is vandaag 1 januari 2020. Ze zijn nog niet allemaal wakker hier. Goedemorgen vader. Goedemorgen in dit nieuwe jaar. Gelukkig nieuwjaar. Ja, gelukkig nieuw jaar. Hebben we lekker geslapen. 2020, heerlijk. Nou, de kinderen hebben zeker uitgeslapen. Kijk, Luan zit ook hier. Goedemorgen, jongen. Goedemorgen. Ja, Luan die zit helemaal into de tv. Want het is inmiddels al, ja, geloof het of niet. Even kijken. 11:15. De kinderen werden, nou, Luxie werd wat eerder wakker en Lucilla. Maar Luan heeft best wel lang uitgeslapen. En we kwamen om ongeveer 10 uur of zo ons bed uit. Mag ook wel, want we lagen rond 1 uur of zo in bed. Ja, Luxie. Heb je lekker geslapen? Luxie vraagt, mag ik een kop of tea? Ja. Daniel heeft het lekkere open haartje al aangedaan. Dus het is hier heerlijk lekker warm. Het ontbijtje hebben we hier alweer binnengekregen. Hier is het ontbijtje met de verse broodjes. Dus we gaan even lekker de tafel dekken. En ons allereerste ontbijtje in 2020. Wat is dat, Luxie? Oh, Luxie pelt een eitje. Dat is een eitje, hè? Ja. Wat zit er allemaal in? Wat zit er nog meer in? Nog een eitje. Ei. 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 Nog een eitje in? Wat zit er nog meer in? Hoeveel zijn we? 5 Nog een ei. Oh, ja, gisteren, schatje. Luxie vindt het toetje altijd lekker. Waar is het toetje? Pak het toetje maar. Wat is dit? Wat is dat? Een fietsbel. Op jouw little Danny. Ring, ring, de fietsbel. En het nieuwjaarsvuurtje brandt. Hartstikke goed. Ja. Nou. Dat is ons nieuwjaarsvuurtje. We zullen even een nieuwe manier van eten bedacht. Liggend eten, hè, Luxie? Ja, wat maar. Maar dat deden ze vroeger ook, liggend eten. Liggend eten? Oh ja? Gaat dat makkelijk, Lucilla? Gaat dat makkelijk liggend eten? Ja. Oké, okay. Nou ja, dat is 1 januari 2020. Nee, maar echt hoor, man. Ja, goed. Eet maar. Zo geloof je. Luxie stofzuigen. Heel goed van jou. Dat is Luxie. Lange banen. Lange banen, zegt papa altijd, hè? Heel goed. Goed zo. De hulptroepen. Goed zo. Schrikje. En weer naar hier. Oké, Michel. Goed gedaan. We zien je morgen. De oude oma Bellinga. Doei oma. Leuk dat jullie morgen gaan bowlen met ons. De hele ochtend hebben de kinderen een beetje over op de bank lopen hangen. Mama heeft gestofzogen, gepoetst, alles opgeruimd en alles weer een beetje netjes gemaakt. Maar wat zeggen ze de hele tijd? Mama, ik verveel me. Verveel me? Ik weet niet of er ouders zijn die dit herkennen. Het is zo'n lekkere hangdag, dat ze de hele dag een beetje op de bank lopen te hangen. Dus mama en papa zeiden, kom op, we gaan erop uit. Want misschien is er nog wel wat leuks te doen. In de Bollo Club of bij de Plaza. Of daar is eigenlijk altijd wel wat te beleven. Dus zullen we daar naartoe gaan? Ja. Nou, schoenen aan en gaan met die banaan. Nee, schoenen aan en jas aan. En de jas aan. En jas aan. En gaan met die banaan, hè? Ja, de banaan die laten we hier, goed? Ja. We gaan naar de Bollo. Gaan naar Bollo. 1, 2, jump. Boom. Gaan naar Bollo.
Ja, wil je spelen met Ballo? Nou, doen we de laarsjes aan? Ja, oh, daar vloog je schoen. Daar vloog je schoen. Doe je schoentje maar aan. Gaan we zitten? Op de billen? Boep. Oh, Woezel. Gekke Woezel. Oh, gekke Woezel. Woezel heeft dit allemaal overleefd gisteren met de knappertjes. Hij vond het wel een beetje spannend. Ja, oh, en Pip ligt hier. Pip ligt hier lekker onder het dekentje. Moet ik jouw laarsjes even aandoen? Hé, waar gaan we naartoe, Luxie? Naar? Gaan we naar Ballo? Ja! Ja! Kijk, ik heb een mooie hoed. Eén. Kijk, hoe mooi het is. En, Luxie, dit is? Eén. Zo is twee. Zo, kom maar, gaan we. Priscilla, kijk eens wat papa heeft. Een doosje met gooibommetjes voor jou, eentje voor Luan en eentje voor mama Luxie. Oh, zeg niet voor Luxie. Naar Ballo, want het is koud. Ja, ja. Het is niet warm buiten. Is het heel? Nee. Nee. Heel koud. We hadden beter de bondmuts kunnen meenemen. Zo ziet het er niet uit. Maar zo is het wel. Alex, snel naar Ballo toe, meisjes. Hier hebben we de warme Ballo Club. Kijk, dat is lekker. Even een beetje warm. Zo, kom maar. Hallo, hand. Kom maar. Hier zet ik al gelaan. Eerst wel gaan kleuren en dan ga ik jullie de helemaal verder uitleggen hoe die verder moet. Goed? Ja. Oh, super. Ja. Gelukkig nieuwjaar nog. Hè? Gelukkig nieuwjaar. Oh, en dan gaan we hier de bollenlampion van maken. Nou, mocht jullie eerst gaan kleuren, ga ik jullie daar verder helpen. Goed? Ja. Dankjewel. Dat gaat wel lukken. Nou, dat is ook een hier in die bollenclub, Luxie. Ja. Oké, dan mama. Luxie begint gelijk. Dat is wel Luxie. Ja, doe je gewoon Luxie. Schat. We gaan dus een lampionnetje maken. En dit is dus het lampionnetje, maar die moeten we eerst even gaan inkleuren. Hè? Maar dat moet wel lukken. Okay, Lixie vindt het lang leuk om de kleurtjes in en uit te doen. Gaat papa jou helpen? Een zuitje en een rood tongetje, Lixie. Oh, een beloofd tongetje. Ja, papa. Goed zo. Dat was een rood tongetje. Goed zo. Het een beetje gekrast is vandaag omdat daar een blauw zit. Ja, dat is niet meer. Zo druift het. Nou, lukt het een beetje? Ja. Lekker therapeutisch werk. Ja, voor de eerste dag van het nieuwe jaar. Hè? Oh, je lekker dikke arm en lekker zachte schepen. Ja. Verveel je niet meer, jongen? Heel erg. Grapje. Nee, verveel je niet meer? Luxie verveelt zich ook niet meer. En papa verveelt zich ook niet meer. Ik vind ze prachtig, vader. Ja, lijkt wel een beetje op deze. Ja, liefie? Ja? Nou, maken we die dikke groen. Dikke groen? Oh, daar was ik mee in te kleuren. Maar mama... Alsjeblieft. Ja, Luxie, kijk, ik heb hier ook nog deze groen. Luxie, die groen? Ja. Ja. Tongetje eruit. En daar gaat ze weer. Goed zo. Daar gaat je tekening. Daar gaat je tekening. Ja, mooi tussen de lijntjes. Dat is schattig. Goed zo. Mooi gedaan, Luxie. Hoe maakt dat eruit? Hoeft dat niet, papa? Als kunst doen we dat, hè? Oh. Lucilla, die kan ook heel mooi binnen de lijntjes, hè? Ja, doe maar. Ja. We hebben dus deze paarse ondergrond. Die moeten we dus daar opplakken. Eerst op de randen en dan maak je een kruis. Yes. Goed zo. Ja. Mag je eronder leggen? En mag je dit sterretje uit? Doe maar alle sterretjes, ja? Kleine gaatjes naar de zijkant. Of ben je nog niet klaar? En dan kan het sterretje er zo meteen uit. Ja, moet nog even vergeten. Ja, Luxie. En dan zijn we klaar. Zit je op het los, Luxie? Lucilla heeft hem al de
kantje wil je, Lou? Geel. Wil je graag geel? Luxie wil. Oranje. Oranje. Die heb ik ook nog. Welke kleur? Roze? Luxie? Jij ook roze? Ja. Luxie wil ook roze. En nu gaat Lucilla. En Luan en Luxie, de kreppapier aan plakken. Zo. Ja, dat wordt een hele mooie lampion vanavond, denk je? Je hangt weer bij jullie bed vanavond, hè? Zo, en zo is die was geniet. Wauw, dankjewel hoor. Nou, Stella, dat gaat wel heel mooi worden, hè? En wie zitten weer als laatste aan tafel? Papa, die kids naar de kuikentjes zijn gevlogen. Papa, kit het af. Papa, kit het af. Lucilla, die wil alweer gaan spelen. Ja. We gaan het nog even afmaken, want er moet nog een lampionnetje aan. Dat is zeker Sinterklaas. Hey. Heb je geen lampion in de tuin, Sinterklaas? De lintjes die gaan eraan. Oh ja, zou ik het even... De draadjes. Zie je dat, Luxie? Spannend. De kinderen zijn inmiddels weer aangeschoven. En ze wachten nu. En Luxie is de kleurtjes aan het tellen, hè, Luxie? Ja. Dat is rood. Oranje, rood. Oké, dan gaan we het knopen. Ja, zo. Ja, en dan het los weer in. Yes. Dat doe ik nu maar eens aan. Wauw, mooi, Sil. Oh. Die is mooi, Luxie. En die van Luan. Wauw, mooi jongen. Heel mooi gemaakt. Ja, Luxie maakt nu weer met Luan een dans. Papa chocolade. Uitslag. Hey, ga hier even lekker wat eten? Krijg je honger van in de buik, hè? Trek van in de buik van al het spelen. Kinderen vermaken zich prima in die speeltuin. Hier allerlei rondjes. Weet ze dat voor de hoofdje en ze maken wel voor vriendjes van hen. Mama en papa hebben tijd voor onszelf. Ja. De kerstvakantie konden we niet naar de wellness, maar nu hebben we toch die quality time. Zo, nou we zijn uitgespeeld. Wij doen de jasjes en de schoenen aan. Ja. En het wordt een huisje. We gaan lekker kometten vanavond, jongens, op nieuwjaarsdag. Ja. Dat is lekker pakketje erbij. Nou, heerlijk. Ik heb de stekker weer aan, dus hij wordt heel warm. Ik heb de open haard extra opgestoken. Karton moet verbrand worden, dus. En hij staat bakjes uit. Ik zeg, eet smaak. Inmiddels is het een hele tijd verder en zijn we lekker in ons huisje beland. Luxie is echt een beetje helemaal uit haar doen ook van het laten opblijven van gisteren en van het vele spelen in de speelhal en zo. Dus Luxie, of schatje. Luxie gaat vandaag ook lekker op tijd naar bed en Livy. Maar ondertussen zitten wij aan onze gezellige komettafel. En Luan die schenkt de kinderchampagne in. Ja. Lekker. Nou, en Daniel die heeft hier al lekker de vleesjes op de pan liggen. Lekker jongen, doe mama ook maar een glaasje. Ik heb een paar spettetjes. Een paar spettetjes? Ja schatje, dat heb je met kometten. Ja. Een kometje? Nee, ook niet. Wil je een meloentje? Kijk eens, lekker meloentje. Een paprikaatje voor je mag. Paprikaatje? Nou, niet paprikaatje. Tomaatje? Oh, schatje, kom hier. We gaan vandaag op tijd naar bed, kinderen. Even een beetje inhalen hè, van gisteren. Ja. Want gisteren was het heel laat. Was het papa, midden in de nacht. Papa lag om 2 uur in. Om 2 uur? Wat heb je alleen nog gedaan dan beneden? Die vlog. Oh, de video. Ja, ja. Ja. We hebben gisteren ook nog, na 12 uur heb ik ook nog de video van gisteren geëdit. Die jullie gisteren hebben gezien. Dat doe ik natuurlijk aan het eind van de dag edit ik die dan. Maar goed, we hadden vrij laat. Dus dat we de video afsloten. Ja. Dus het was gisteren sowieso een latertje voor Daniel en mij. Dus vandaar ook als jullie denken, goh, waar had je een wallen vandaag? Dat kan wel kloppen, want het was ook een beetje laat. En vanochtend was het erg vroeg. Nou, ik moet zeggen dat Luan wel heel erg goed heeft uitgeslapen vanochtend. En Lucilla heeft in principe ook wel wat uitgeslapen. Maar Luxie, ja, die kwam gewoon weer om 7 uur werd ze weer wakker. Dus was ze weer een beetje rond in het dwarrelen. Ja, en vandaar dat nu het kaarsje op is. Ik ben een beetje moe. Je bent nu volgens mij weer een beetje moe. Nou, ik niet echt. Want nou, jullie hebben hartstikke hard gespeeld. Dus in die indoor speelhal, wat jullie toen straks zagen, hebben ze echt heel veel gespeeld. En dan rennen ze heen en weer. En dan gaan ze al die parcours af. En ze hebben natuurlijk heel veel kindjes waarmee ze spelen. Dus af en toe dan komen die bezweten kopjes komen langs, zoeven. En dat was wel gezellig, hè, jongens. Even spelen nog in de speelhal. Lang leven de speelhal. Nou. Hè? Ja, ik wil er morgen echt weer naartoe.
naam horen, krijgen we visite. Wie komen er morgen? Opa en oma. En dan gaan we bowlen. En dan gaan we bowlen. Dat is ook wel misschien wel weer leuk. Volgens mij hebben ze morgen ook sminken. Ja, dan gaat dat je kunt sminken. Als bollo. Gaat opa als bollo? Nee, joh. Ik weet niet of opa als bollo wil, jongens. Nee, opa is op piraten. Willen jullie niet als bollo? Ja, hoor. Of als een prinses? Ik als prinses. Stilla wil als een prinses. Dan wil ik ook een mooie jurk. Ook een mooie jurk aan. Nou, we gaan eens even kijken dan. Opa is op piraten. Ja. Het is heel erg gezellig. Morgen komen opa en oma dus langs. Ook om eventjes gelukkig nieuwjaar te wensen natuurlijk. En om even lekker met ons en de kinderen te spelen. Ja, we hebben ze straks gebeld, hè? We hebben ze straks gebeld. Dus ja, we hebben geen idee hoe het allemaal gaat lopen, jongens, in 2020 op YouTube betreft. Wat jullie al een beetje weten wat de nieuwe regelgeving betreft. Deze video's zijn natuurlijk allemaal al online gekomen in 2020. De afgelopen anderhalve week. Wat voor ons nog 2019 was. Dus wij weten niet precies hoe het dus allemaal is gegaan. En hoe het met ons kanaal is gegaan. Maar volgens ons, we hebben tot nu toe... Het is vandaag de eerste dag, zeg maar, in 2020. En voor ons gevoel is er niks veranderd. Nee. Dus hopelijk blijft er gewoon niks veranderd. En blijft het gewoon doorgaan zoals we eigenlijk al 7 jaar aan het vloggen zijn hier op YouTube. En blijft alles gewoon zoals het is. En dat jullie gewoon mee mogen kijken. Ja, inderdaad. We maken video's waar ook kinderen naar kijken. Maar we maken in principe ook video's voor onszelf. Maar er kijken ook heel veel volwassenen mensen natuurlijk mee met onze video's. Opa's en oma's. Mama's en papa's. Jonge stellen, studenten en ook kinderen. Dus ik denk dat het bij ons toch een beetje... gemuleerd publiek is. Oh, Luc zit er het kaarsje uit, schatje. Dit is ons persoonlijke familiedagboekje. Ja. Als jullie dat dan willen kijken, is alleen maar dan. Nou, check in ieder geval even bellinga.tv. De app is nog steeds aan het updaten, jongens. En je kan het gewoon vinden via familievloggers.nl. Ja, dat kan ook gewoon via familievloggers.nl. Maar even over onze app. We krijgen nog wel eens wat berichten van... voor de iPhone kunnen we jullie app niet downloaden. Dat klopt, want die is aan het updaten... en heeft best wel eventjes wat tegenslagen gehad... om die app te updaten. Maar voor de Android-telefoons kan het wel, hè. Kun je wel je app downloaden. En dan kun je dus al onze vlogs zien. En je kunt sowieso gewoon je registreren via bellinga.tv. Als je even registreert, dan kun je ook al onze vlogs daar gewoon zien. Mocht er iets met YouTube gebeuren. Maar... En ze kunnen kijken via de webversie. Ja, via de webversie. Bellinga.tv. Dat sowieso al, hè. Maar volgens ons is tot nu toe alles nog gewoon stabiel en helemaal goed. En zoals het was, godzijdank, is alles gewoon nog prima... Zoals het eigenlijk was voordat het 2020 werd. Maar goed, we zullen zien. 2020 zal ons vast wel weer mooie dingen allemaal brengen. Ja. Maar voor nu gaan we even lekker... eten. Luc, zie je even lekker broodje nog eten? Broodje? Nee, ook niet. Ga maar achter mij langs. Zo. Is het vlees wel gaar, vader? De... Nee, we hebben de middel. De braadbakker? Volgens mij is het bijna gaar. Proost op het nieuwe jaar! 2020! Wat een fantastisch jaar! Lekker kip! Heerlijk! Favoriet! Kijk, papa heeft hier wat pannetjes. Ik heb hier lekkere paprika aan de maak. Oeh, lekker! Lekkere uitjes. En lekkere champignonnetjes. Oh, dat vinden jullie denk ik ook wel heel erg vast lekker! Champignonnetjes van mama. Oeh! Nou, ga papa nieuwe pannetjes maken. Een broodje daar. Ik wil er wel nog... Wie wil er... Heer, zegen voor het lekker eten. Amen. Amen. Duimpjes omhoog. Vergeet niet te abonneren. Klik op het belletje. En we zien je graag morgen weer in een nieuwe vlog. Komen we op een andere land. Tot morgen. Voeg je hart, boom boom brein. Feest lekker met ons mee. Je hartslag geeft het tempo aan. Als je danst, boom boom mee. Dans